En dan was er nog een ploeg uit het uitzendgebied van TV11 die kost promoveren. Ruiver moest toes weliswaar winnen van Leveroy, alleen bij een gelijk spel of een nederlaag, dan zouden de gasten promoveren. Ruiver ging goed van start. Na 2 fouten in de verdediging van Leveroy had de ploeg al 2 keer gescoord. Leveroy deed dan nog even geen truc, maar uiteindelijk zou het 3-1 werden voor Ruiver. Als we gaan kijken naar beelden uit de tweede helft. Het zou uiteindelijk al heel snel 3-2 werden. De spanning was dus weer volledig terug in de wedstrijd. Want bij een 3-3 stand, dan promoveert Leveroy. En zou Ruiver genoegen moeten nemen met een plekje in de 5e klasse volgend jaar. Aan beide ploegen was wel te merken dat het een lang seizoen was geweest. En dankzij de warme temperaturen was het een slijtageslaag deze wedstrijd. Ruiver heeft een corner verdiend. Hoekschop vanaf de linkerkant van het veld. Keeper maar terug. Dat is de kopbal aan de redding. En in tweede instantie dan komt er niet meer bij de bal. Dat was de kans op de 4-2 voor Ruiver. Nog niet gedaan, balverlies. Welke komt achterin bij de tweede paal. Kan nog een schot komen. Daar is er. En op de paal. En in de rebound wordt het shot geblokt. En dan is het gevorige weken. Wat een kans voor Ruiver. Dat was bijna de 4-2 geweest en dan is de wedstrijd natuurlijk voorbij. Nu weer Leveroy in de aanval. Goeie combinatie. Bal goed gespeeld. Aanvliegen. En daar is de treffer. Leveroy op 3-3. Dat is de gelijkmaker. En dan weet heel Ruiver dat het nu heel zwaar gaat worden. En een 3-1 voorsprong uit hen geven. De bal op een paal. Het scheelt misschien 2 centimeter of Ruiver promoveert. En in dit geval komt Leveroy weer helemaal terug in de wedstrijd. 3-3. En zoals gezegd, bij deze stand promoveren de gasten. Ruiver blieft kans haaien. De kans en de redding van de keeper. En ook deze wedstrijd is dus spannend tot de laatste minuut. En het is nog lang niet gedaan. De vrije trap. Kort genomen. Er moet er een keer een shot gaan komen. Dat wordt geblokt. In de kluts dan de bal. Komt er toch nog een kans aan voor Ruiver. En de redding. Daar was opnieuw de mogelijkheid op de winnende treffer van Ruiver. Maar opnieuw gaat de bal er niet in. Aan de andere kant. Leveroy met de uitbraak. De keeper goed gespeeld. Dan moet de goal komen. En ligt de bal erin. Hij ligt er in de goal. Maar hij wordt afgefloten. Het is een penalty voor Leveroy. En dat terwijl de bal al in de goal loog. Het doelpunt gaat dus niet door. Maar de bal ligt op de stip en dat betekent dat Leveroy hier de kans kreeg om het af te maken. En de penalty gaat binnen. Het is 3-4 en de wedstrijd is voorbij. Leveroy promoveert naar de 4e klasse. En dat is bijzonder zuur voor Ruiver. Dat met een 3-1 voorsprong al bijna dacht de promotie binnen te hebben gehaald. Ruiver blief 5e klasser. En dus geen derby tegen Zwamen volgend jaar. Maar we gewoon weer de derby tegen Bieslo uit Bezel in de 4e klasse.